ben in Oostenrijk. Die de bergen zien. Die hebben krijgen een mooi filmpje gestuurd van een paraglider. Die stroffen door de hele berg heen. Maar hoe dan ook, die de berg in. Ik ben bij Knausken. Dat had een beetje te krijgen met het feit dat mijn rechtje niet helemaal goed is. Maar dat bekomt ook wel waar.